ons weet nou met ons interviews by Moreesburg Rugby Club. Ons het benaderd weer van Obi, van Louedi. Maar zijn echte naam is Ruben, maar ze is allemaal omkend. Dat is Obi. Obi is een voordeel om benaderd in de onderhoud. Hij is ook ons vice-kapitein voor de seizoen 2025. Obi. Wat betekent dat voor jou om ons club te presenteren als vice-kapitein? Ja, Macedonië. Vandaag in de kijkers. Sfeer en zo, ja, daarvoor om je dus. Maar net voor die jongens vader, dank je zeer voor die talenten. En gaan we zo dirigeren voor mij om je talenten in te moeten stellen. En ja, om hier eens aan te gesteld te worden als vice-kapitein voor die club, was het er een geweldige voorrecht. En dan wil ik net dat bereik om de jonge spelers en de jonge generatie in die club om net wel alle voeren toe te vatten met belangrijke eigenschappen. En daar ook niet zozeer kan zien. Als een paar niveaus in de club, in de vertrouwen, meneer Salva la linker voeren te vatten. En zoals ook als we zouden legend in de club, zo ja, als ik één afdrie, dan kan die jongen van heel veel die pad voeren te vatten met die club, zo ja, ook weer aan. Vaak door liefde voor rugby ontstaan. Ja, dan van kleins af heb ik een huisschool geraakt, of in een familie, een voetsport, rugby, en zo van kleins af. En dan het dus maar bij het tijd rugby gespeeld in de patting. En dan is de competitie is er ook. Ja, een van mij ook voor een wat samen met goed te raken met die tijd rugby. En nog weer terugkeren gemaakt aan Ansmodus. En dat is maar waar die liefde begonnen. Ja, nee, maar toen weet je toch van alle Easter. Als je innere mannen dat in dat is Easter en het zoesteel. Zo ja, ook die een zoals wit, dat is die naam die van ons grootste derby is niet zwaar op deze bank. Klink, zwaar, maar dat is zwaar. Ik is zo voorgevoel. Ons gaan wel in. Maar van mijn kant